De verdachte van de dodelijke steekpartij in Oostburg kon dankzij een omwonende snel worden opgepakt. We zijn achter de dader aangereden terwijl ik de politie aan de lijn had. Op aanwijzing van u kon de dader ingerekend worden. Zo kan je het zeggen. Ja, zo is het wel. En verder in deze Zeeland nu. Weer was het raak in Sint-Philipsland. En erkenning voor militaire graven. Goedenavond. Bij een steekpartij op de rondweg van Oostburg is gisteravond iemand om het leven gekomen. Het slachtoffer was een bestuurder die is gestoken door een medepassagier. De verdachte ging er na de steekpartij vandoor, maar kon dankzij een oplettende omwonende snel worden aangehouden. 2 mannen en een vrouw rijden gisteravond in een auto in de buurt van Oostburg. Er ontstaat ruzie. Die loopt zo hoog op dat de mannelijke bestuurder door de andere man wordt gestoken. De golf komt hier op de rondweg van Oostburg tot stilstand. De bestuurder is zwaar gewond en hulpdiensten worden opgeroepen. Maar het blijkt te laat. Een 67-jarige man uit het Belgische Aalst komt om het leven. De mannelijke verdachte is inmiddels gevlucht. De politie zet groots in met een burgernetbericht naar duizenden mensen met het signalement van de man. Die wordt ook gelezen door een familie 2 kilometer verderop. Als de moeder van Jasper naar huis gaat, stapt hij uit voorzorg mee naar buiten. Ik loop naar buiten en ik zie de verdachte loopt hier midden op straat. Dan schrik je toch ook wel? Ja, dat is wel apart, ja. Weten dat hij net iemand heeft neergestoken, dan is dat toch apart, ja. Jasper twijfelt geen seconde. We zijn de auto ingestapt en we zijn achter de dader aangereden terwijl ik de politie aan de lijn had. U bent erbij gebleven? We zijn erbij gebleven, ja. Dus op aanwijzing van u kon de dader ingerekend worden? Zo kan je het zeggen. Ja, zo is het wel. Met getrokken wapen wordt de 44-jarige man uit Knokkenhuis door de politie opgepakt. Hij zit vast. Ik ben blij dat hij is opgepakt en het leven gaat ook gewoon weer door natuurlijk. Hè. Ja. Het is zonde voor de nabestaanden, maar dat is live tegenwoordig. De 3 inzittenden zijn bekenden van elkaar. De provincie en het Zeeuwse landschap zijn 2 jaar geleden bewust niet geïnformeerd over de hoge PFAS-waarden in het bloed van waterbuffels die graasden in het land van Saaftingen. Volgens staatssecretaris Roumini was het niet nodig omdat de buffels niet voor de consumptie waren bedoeld. Onlangs ontstond er ophef over de PFAS-gehalte in de waterbuffels en dat dit niet eerder bekend was. De waterbuffels zijn inmiddels gedood. In navolging van de gemeenten Terneuzen en Sluis is de kinderopvang in de gemeente Hulst straks ook deels gratis. Vanaf deze zomer kunnen peuters 8 uur per week gratis naar de opvang. Hulst wil daarmee voorkomen dat kinderen naar Vlaanderen gaan, waar ze op 2,5-jarige leeftijd gratis naar school mogen. De gemeenteraad van Hulst moet er nog wel mee instemmen. In Sluis is de opvang sinds dit jaar gratis en in Terneuzen, net als in Hulst, vanaf komende zomer. En weer was het raak. Voor de 7e keer in 2 maanden tijd zaten huishoudens in Sint-Philipsland zonder gas. Veroorzaakt door graafwerkzaamheden in het dorp. Vanochtend zijn er wat graafwerkzaamheden gebeurd. De jongens hebben de tekeningen bekeken, maar de tekeningen die zijn zo oud. En die gingen vanuit dat de gasleiding veel lager zou moeten staan, maar hij stond op 20 diep. Dus die stond wat hoger. En de jongens die gaan graven en die raken dan een gasleiding. In de hele omgeving worden oude voedingskabels voor stroom naar woningen vervangen door nieuwe. Doordat de tekeningen dus vaak niet actueel zijn en de leidingen op een andere hoogte liggen, worden ze geraakt en zitten woningen in de buurt een tijd zonder gas. Zoals vanmorgen dus ook gebeurde. De werkzaamheden duren nog maanden. De monteurs houden er rekening mee dat het vaker gaat gebeuren. Ja, de jongens die zijn extra voorzichtig, maar zoals ik het zeg, je graaft niet een meter, je graaft veel meer. Ja, het gebeurt het niet de ene keer, gebeurt de andere keer, zoals ik het zeg. Ja, de tekening die moet ook kloppen, alleen omdat het veel te oud is, ja, dan kan je dat meemaken. Maar de jongens zullen wel in de toekomst nog voorzichtiger moeten zijn, ja. De gaslekkage van vandaag is inmiddels weer verholpen. In de drugsmokkelzaak rondom Bulkterminal Zeeland is een 4e verdachte opgedoken. De 4e man zou vanuit Dubai tussenpersoon zijn geweest voor geldtransacties. Het OM wil een Europees opsporingsbevel uitvaardigen om de verdachte aan te kunnen houden. Waar hij nu verblijft is onbekend. Gisteren was de 3e voorbereidende zitting bij de rechtbank in deze zaak. Daar staan 3 directeuren van het havenbedrijf in terecht.
Leerlingen van de Sprinke, dat is een school voor speciaal onderwijs in Goes, kunnen voortaan in een speciale snoezelruimte ontspannen. Vandaag is de ruimte feestelijk geopend, maar wat is snoezelen nou eigenlijk? Snoezelen, dat is een activiteit wat we bij de leerlingen toepassen om weer helemaal tot rust te komen. Of in ieder geval weer oké te zijn. En dat tot rust komen gebeurt door de zintuigen te prikkelen met muziek, geuren, lichten, een buis vol bubbels en een verwarmd waterbed. En dat resultaat is te zien. Je ziet ze weer even ontspannen, je ziet blijdschap. De ene laat dat zien in een kreet, een ander laat dat zien door simpelweg een glimlach op hun gezicht. En een andere leerling zie je misschien helemaal niks aan, maar kan wel nog steeds ook even goed daarvan genieten. Het is een feestje voor de leerlingen en dat straalt er vanaf. En dat feestje zorgt ervoor dat de leerlingen beter mee kunnen doen aan de les. Straks in deze uitzending bulderen, scheuren en springen in de Zeelandhallen in Goes tijdens de Supercross. Maar eerst een bijzonder en voor de Molukse gemeenschap belangrijk moment in Vlissingen. Graven van Molukse militairen die vroeger in het Koninklijk Nederlands-Indisch leger, ook wel het KNIL genoemd, hebben gevochten, krijgen daar een cultureel-historische status. Daardoor mogen die graven niet meer worden geruimd. De graven van de KNIL-militairen worden vanaf nu aangeduid met een speciaal bord. Het graf in Oost-Soeburg van militair Petrus Telehala kreeg vanmorgen als eerst zo'n bord, dat onthuld werd door zijn zoon. De meesten vinden het toch zeer belangrijk. Erkenning van de KNIL-militair, dat is hun ouders, hun opa en overgrootvader. Dat is zeer belangrijk voor de Molukse gemeenschap hier in Vlissingen, maar ook in Veeren en in Koudekerk en in Middelburg ook. Dus dat is zeer belangrijk, ja. En daarom was een groot deel van de familie erbij. Nou ja, goed, wij zijn altijd saamhorigheid. Hè. Bij iedere activiteit, vooral bij onze familie dan, zijn we altijd bijeen. We zijn dankbaar voor onze ouders, de opa van de kleinkinderen, de grootvader. Dus daarom zijn ze hier aanwezig, ja. Bij de ingang van de begraafplaats komt binnenkort voor de KNIL-militairen ook nog een monument. Brullende motoren en ruim 5000 man publiek in de Zeelandhallen dat uitkijkt naar spectaculaire sprongen en mooie inhaalacties. Het is weer tijd voor de tweedaagse Supercross van Goes. En ook daarom de hoogste tijd om naar de Zeelandhallen in Goes te gaan. Daar staat voor ons verslaggever Tom Druppers langs de baan waar straks de eerste wedstrijden starten. Tom, kan je vertellen wat de Supercross nou zo bijzonder maakt? Nou Martijn, de Supercross in Goes is de enige indoor wedstrijd in Nederland. In het verleden waren er wel soortgelijke evenementen in bijvoorbeeld Brabant en Groningen. Maar die waren niet van het niveau van de Supercross in Goes. En die beide wedstrijden zijn inmiddels ook alweer verdwenen van de motocrosskalender. Maar hier in Goes hebben ze de zaakjes goed voor elkaar. Ze zijn dit jaar alweer toe aan de 31e editie. Ja, nu zijn de Zeelandhallen morgen net als vandaag weer helemaal uitverkocht. 3000 toeschouwers worden er dan verwacht. Waar komen zij vooral voor? Nou, die toeschouwers komen vooral voor het internationaal sterk bezette deelnemersveld. En dan vooral voor de Franse coureurs. Zo heeft Rinus van der Ven uit Vlissingen een team samengesteld. En voor dat team heeft hij onder andere oud-wereldkampioen in de MXT Jordi Tichet gestrikt. Nou, tussen al dat internationale geweld zijn er ook Zeeuwse coureurs, waaronder Danny van der Bossen uit Overzanden. Danny van der Bossen is nog relatief onervaren als het om indoorcrossen gaat. Vorig jaar besloot hij pas op het allerlaatste moment om mee te doen in Goes. Ik was op vakantie in Amerika en daar zag ik de echte Supercross. En ik vond het toch echt wel mooi om te gaan doen. Dus ik dacht, ja, dat doe ik toch maar mee. Eerst nog een paar keer getraind om te kijken hoe het ging. En uiteindelijk toch besloten om nog mee te doen. Heb je je nu beter voorbereid? Ja, zeker. Ik heb nu veel meer uur op de motor. En ook van de week met trainen ging al gelijk een stuk beter. In de Zeelandhallen neemt Van der Bossen het op tegen profs die ook nog eens veel vaker indoor rijden. Vorig jaar haalde Van der Bossen de superfinale niet en ook nu is hij bescheiden. Ik ben er gewoon vooral om plezier te hebben en te laten zien wat ik kan. Hun hebben afgelopen weekend allemaal nog een wedstrijd Supercross gereden. Dit doen hun voor werk en ik doe dit voor erbij. De buitenwedstrijd is voor mij mijn hoofddoel. Wat is nou jouw kracht op de motor? Springen, denk ik. Nou, dat kan hier wel. Ja, dat kan hier wel. Dat moet goed komen. Gaan we tot slot nog eventjes terug naar Tom in de Zeelandhallen. Ja, Tom, de ontknoping is altijd op zaterdagavond. Morgen dus met de superfinale. U hoorde net dat Danny van der Bossen zich bescheiden opstelt. Maar wat moet hij doen om in die finale terecht te komen?
Nou, om daar te komen moet hij in de voorrondes bij de beste 6 zitten. Dat wordt voor hem en voor Mark Boot het Kamperland nog een hele opgave. De kans dat Rinus van de Ven, dat is de laatste Zeeuwse winnaar in 2009, dit jaar een opvolger krijgt, is klein. Wederom startte de dag in een kleine wereld, maar in de loop van de dag werd het zicht iets beter. Daarbij viel hier en daar nog wel een klein beetje regen. Het was wel koud, met maximaal rond de 3 graden. Vanavond weer kans op mist en de temperaturen rond het vriespunt. Morgen wederom weer grijs en mistig, maar misschien in het zuidoosten van de provincie een klein beetje zon. Maar zondag een grotere zonkans in de hele provincie. Toch nog een beetje goed nieuws voor het weekend weer. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Voor nu nog een hele fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.